Goedenavond, dames en heren. Ik ben James Worthy. Schrijver, Liverpool-fan. Fan van het nationaal elftal van Engeland. Wij gaan wel naar Rusland. En dit is het jubileumweekoverzicht met de altijd aantrekkelijke Lars van Velsen. Ja, in een iets andere setting dan normaal, omdat we nog steeds een studio hebben die onder water staat door lekkage. Maar ik ben weer helemaal terug met een nieuw Jupiler League weekoverzicht. Want ja, afgelopen weekend was het weer genieten qua wedstrijden. En de eerste wedstrijd waar we mee beginnen is die tussen FC Den Bosch en Fortuna Sittard. En dat is helemaal een speciale wedstrijd voor Wil Boessen, die nu natuurlijk trainer is bij de Bosschenaren. Want in het seizoen 12-13 en 13-14 eindigde hij met Fortuna op een knappe 7e en 8e plek. En dat is knap, vooral als je bedenkt dat het hele magere sportieve jaren zijn voor Fortuna. Daarnaast is Boessen ook nog eens geboren in Sittard. Maar deze wedstrijd, ja, die begon niet echt lekker voor Den Bosch. Want binnen 10 minuten keken ze al naar een 0-2 achterstand aan. En daarin was Dries Saddiki de gevierde man. Want in de 5e minuut weet hij namelijk met een rake kopbal keeper Heemskerk te verschalken. En zodoende de 0-1 op het scorebord te zetten. Ja, en Saddiki was dus ook betrokken bij de 2-0. Want hier is het uitgerekend Mohamed Met, een uitblinker bij Den Bosch normaal, die natuurlijk een verleden heeft in Sittard. Ja, die de bal verspeelt aan Saddiki. Die geeft de bal aan Dianessi. En die ziet de bal gewoon keurig in de verre hoek. Met natuurlijk een prachtige ratslag, flikvlak, Arabier, Gaylord tot gevolg. En het is leuk om te zien dat Saddiki het zo goed doet. Want hij is samen met Per Schuurs en Clint Essers een van de drie jeugdspelers van Fortuna. Die doorgestroomd zijn en doorgebroken in het eerste elftal. Maar Den Bosch kwam terug door een man die vaak geprezen wordt in het Jupiler League weekoverzicht. En eigenlijk misschien wel international van Oranje zou moeten zijn, Nick Vossenbelt. Want hier is het een ouderwetse scrimmage, een echte Engelse scrimmage, waarin Vossenbelt uiteindelijk de bal voor zijn voeten zou krijgen en zou binnentrappen. Dit filmpje is het prachtig, vooral met Benny Hill muziek. Maar Fortuna heeft dit seizoen al vaker bewezen te beschikken over veerkracht en mensen die een doelpunt kunnen maken. Zo hebben ze al 10 verschillende doelpunten maken, waarvan 2 centrale verdedigers met respectievelijk 5 en 4 goals. Ja, en ook Lisandro Semedo liet weer eens een keer zien dat hij heel makkelijk een doelpunt kan maken. Het is een beetje slecht uitverdedigen, zeg maar rust heel slecht, van de keeper Heemskerk van Den Bosch. En kijk even hier. Ho! Wat een heerlijke sleep van Semedo. En zo zet hij de Den Bosch-verdediging in de wind en weet hij de 1-3 te maken. Maar het mooiste moment van dit duel was misschien wel de assist op de 2-3. Want het leek namelijk wel de speelronde van de assist met de hak. Maar daarover later meer. Want wat te denken van deze heerlijke assist van Boujag Laven op Dennis Kaars. Kijk eens even met de hak. Prachtige stift ook nog. Echt een absolute wereldgoal. En belangrijk voor Den Bosch. 5 minuten voor tijd. Ze konden nog terugkomen. Maar geniet eventjes van deze heerlijke assist van de jonge aanvaller van FC Den Bosch. Den Bosch rook natuurlijk bloed en waren heftig op zoek naar die 3-3. In een heus slotoffensief ging zelfs keeper Heemskerk mee naar voren. Ja, en een keeper mee naar voren gaan van FC Den Bosch. Waar hebben we dat vaker gezien? Tegen een Limburgse club. Natuurlijk Jan van Grinsven die scoorde voor Den Bosch tegen Roda. Maar dit keer kwam het niet zo ver. Want de bal komt vooruit een corner en Heemskerk, ja, iedereen zit erop te hopen, iedereen zit te wachten op dat moment. Gaat de geschiedenis zich herhalen? Maar helaas, de bal smoort en Heemskerk komt niet aan de bal. Sunde Olise ziet het dan met ledenogen aan. En uiteindelijk uit een scrimmage komt de bal bij Schuurs die de bal naar voren kan schieten. En Dianessi heeft 60 meter vrij voor zich, zo naar het open doel. Heemskerk rent er nog achteraan. Maar ziet toch zo'n 25 meter voor de goal dat het allemaal niet zoveel meer zin heeft. En Dianessi schiet hem binnen en zodoende 4-2 op het scorebord. En omdat NEC gelijk speelde tegen Helmond Sport pakt Fortuna de eerste plek op de ranglijst en in de tweede periode. En kan zaterdag tegen Jong Utrecht deze periode gepakt worden. En zodoende een plekje in de play-offs voor promotie veiliggesteld worden. Natuurlijk is er dan genoeg te bespreken en dat doen we met een van de sterkhouders van dit Fortuna Sittard, Wessel Dammers. We kunnen natuurlijk eerst een titel, het zou zomaar kunnen. Hoe groot denk je dat het feest gaat zijn in Sittard, mocht het gebeuren? Als het gebeurt denk ik dat het feest heel groot is natuurlijk. Als je ziet waar deze club vandaan komt, wat ook wel de laatste tijd veel in de media gezegd is, dat ze natuurlijk vorig jaar nog strijden tegen degradatie en dat ze bijna failliet gingen. Ja, en als je dan ziet waar we nu staan, is dat voor de club en voor de stad, voor de mensen hier die Fortuna een warm hart toedragen, ja, is dat natuurlijk fantastisch. Maar
het neemt niet weg dat het gewoon een hele lastige klus is. Competitie duurt onwijs lang nog. Dus ja, om nu al echt te zeggen van wij gaan voor het kampioenschap, dat is gewoon heel lastig. We willen echt van wedstrijd tot wedstrijd beleven. En eerst willen we de wedstrijd tegen AZ winnen natuurlijk. En die wedstrijd spelen. En dan zien we Jong Utrecht wel. En uiteindelijk wat er aan het einde van de competitie gebeurt, dat zien we dan op dat moment wel. Kijk, Per Schuurs wordt vaak geprezen, terwijl jij misschien nog wel ook minimaal net zo grote sterkhouder bent van dit Fortuna. Het werd vorige week bekend dat hij de stap maakt naar een club in de Eredivisie. Wat is eigenlijk jouw doel? Wil jij misschien met Fortuna of op een andere manier terugkomen in de Eredivisie? Nee, ja, kijk, natuurlijk. Ik wil op het hoogste niveau in Nederland spelen. En, ik heb bewust even deze stap terug gedaan. Mijn gevoel meer een stap terug als je ziet waar ik vandaan kom. Maar in principe speel ik nu meer, dus is het voor mij ook weer een stap vooruit, om het zo te zeggen. Ja. Inderdaad, om gewoon de mensen te laten zien wat ik kan. En natuurlijk, ik wil volgend jaar het liefst gewoon in de Eredivisie spelen. Zou dat met Fortuna zijn, dan zou dat vast fantastisch zijn. Dat is ook hetgeen wat ik wil. En verder wil ik ook niet al te ver vooruit lopen. Ik wil gewoon eerst een heel goed seizoen draaien met Fortuna. En kijken waar dat eindigt. En dan zien we aan het einde van het seizoen wel verder. Net al, Per Schuurs gaat dus naar Ajax. Jij hebt natuurlijk een verleden bij Feyenoord. Heb je het nog geprobeerd uit zijn hoofd te praten? Of is er nog een bepaalde frictie tussen jullie ontstaan door zijn keuze? Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Ik gun het hem van harte. Het is een enorm groot talent. Die werkt er onwijs hard voor. Hij verdient gewoon het beste. En als je dan ziet dat hij onwijs blij is met zijn stap die hij gemaakt heeft naar Ajax, dan ben ik ook onwijs blij voor hem. Nogmaals, wat ik zei, groot talent. En hij verdient het gewoon om voor een goed vervolg in zijn carrière. Dus als hij super blij is bij Ajax, die het goede met hem voor hebben, dan ben ik ook super blij voor hem. Absoluut. Waarbij Den Bosch tegen Fortuna geen herhaling van de geschiedenis plaatsvond, lijkt het in Leeuwarden wel te gebeuren. Want Sipke Hulshof neemt namelijk weer de honneurs waar bij Cambuur. Vorig jaar na de ontslagen Rob Maas en dit seizoen na de ontslagen Marinus Dijkhuizen. En dat pakt in principe goed uit. Want na de overwinning vorige week thuis tegen Telstar stond er deze week weer een thuisduel op het programma tegen FC Dordrecht. Ja, en Cambuur had in het begin van het seizoen nog last van een thuiswedstrijdensyndroom door de eerste vijf niet te winnen. Deze keer ging het ze beter af. Tegen een Dordrecht dat natuurlijk een beetje dolende is na een prima start van deze competitie. FC Dordrecht begon deze wedstrijd goed en waren aanvallend sterk tegen dit Cambuur. Kansjes voor Gustavo Hamer. Maar de grootste die kwam na een makkelijk gegeven strafschop na vermeend hens van Marvin Peersman. Jafar Arias mag aanleggen en die miste hem in eerste instantie. En in tweede instantie mist hij complete bal en zodoende komt Dordrecht niet op een voorsprong. Maar het Cambuur uit de tweede helft was heel anders dan het Cambuur uit de eerste helft, want ze waren aanvallend veel en veel sterker. En de eerste goal van Cambuur komt namelijk op naam van Isaac Alon, die als een soort Robin in spiegelbeeld vanaf de linkerkant met rechts naar binnen trekt en de bal in de verre hoek schiet. En zodoende zorgt voor de voorsprong van de Leeuwardenaren. Ja, de kleine dribbelaar die natuurlijk in Emmen speelde en bij Utrecht, die maakt deze bal keurig af. En Dordrecht, dat kreeg evengoed wel kansen. Grote kansen ook, maar die bal wil er op een of andere manier gewoon niet in. En dat is toch een beetje het verhaal van Dordrecht dit seizoen. Ja, veel kansen, maar weinig rendement. En dan een kleine spoedcursus gochme en geslepenheid. Robert Schilder speelt die bal snel op Xander Houtkoop en die schiet die bal als een granaat aan de onderkant van de deklat erin. En deze ratslag, flikvlak, Arabier hebben we natuurlijk ook gezien bij Dianessi. Die uitvoering was wat beter. Houtkoop krijgt voor de uitvoering een 2, voor het idee een 10. Maar deze bal zat er wel heerlijk in. En dan eventjes aandacht voor Ricardo Kip. De speler die natuurlijk goed was bij Almere City. Een transfer pakte naar Fleetwood Town. En nu al een tijdje verhuurd wordt aan Cambuur. Die speelde 25 augustus voor het laatst 90 minuten. Hij werd een beetje geslachtofferd door Dijkhuizen. Maar onder Hulshof krijgt hij weer het vertrouwen. En dan doet hij dit. Want hier een lange bal van Peersman. Lijkt een beetje op die van Daley Blind op Robin van Persie tegen Spanje. Kip die schiet die bal gewoon keurig in. Die wipt hem keurig over de keeper heen van Dordrecht. En die is natuurlijk blij, want hij betaalt het vertrouwen terug van de trainer. En zodoende lijkt het erop alsof hij weer een basisplaats gaat veroveren bij de Leeuwardenaren. En als je dit ziet, volkomen terecht. Cambuur wint dus met 3-0 van Dordrecht en kan zich daardoor helemaal gaan richten op het bekerduel met GVVV. En Ricardo Kip die lijkt dus weer helemaal terug. Dus daarom werd het wel even tijd om na te praten over het afgelopen duel. Afgelopen vrijdag speelde hij voor het eerst 90 minuten sinds 25 augustus. Was het moeilijk om vol te houden of lukte dat wel? Nee, ik kon het prima volhouden. Je traint natuurlijk elke dag, dus je bent sowieso fit.
Maar ja, ik moet wel zeggen dat ik de dag daarna had ik wel wat meer spierpijn dan normaal. Ja, het was weer eventjes het allemaal wat strammer allemaal. Ja, de spieren, de hamstring stonden wel aardig op spanningen. Maar in ieder geval, je maakte weer een goal. Beschrijf hem eens. Hij zat er lekker in, dacht ik. Ja, ik heb al die wedstrijd al een paar kansjes gehad. En ja. Ik zei op een gegeven moment dat ik tegen Marvin gezegd heb, geef die bal er gewoon eens een keer overheen. Tegen Marvin Peersman. En na de tweede helft, hij zei, ik zag je niet. Ik hoorde alleen dat je mijn naam schreeuwde. Toen gaf ik hem blind. Ik ging in de diepte. Nou, de bal kwam er precies goed achter. En ja, ik loop hem goed over de keeper heen. Ja, nou ja, een formidabele goal, dacht ik. Het lijkt me ook dat Hulshoff nu al niet meer om je heen kan, denk ik. Ik denk dat je nou je basisplaats, dat kan snel gaan, dat je hem nu alweer veroverd hebt. Nou ja, ik speel vanavond ook weer. Dus ja, je moet je wel elke keer weer opnieuw laten zien. En ja, dat is wel wat ik wil. Ik wil elke week natuurlijk gewoon spelen en elke week een goaltje maken. Dat zou lekker zijn. De play-offs is natuurlijk het doel en is natuurlijk ook gewoon... Eigenlijk is Cambuur natuurlijk wel gewoon verplicht om dat te halen. Ja, zeker. Zeker is Cambuur verplicht. En Cambuur is zeker een ploeg die eigenlijk ook in de Eredivisie thuis hoort. Zeker met zo'n achterban. Ja. Ik denk dat de menig Eredivisie clubs nog niet zo'n achterban hebben als Cambuur hebben. Nee. Dus die zijn het zeker Cambuur verplicht om voor promotie te gaan spelen. Ja. En voor jouzelf, na de winterstop alle wedstrijden spelen? Goals maken? 100%. Hoeveel goals? 100%. Ik ga mezelf op 10 zetten. Ja, en dan is het tijd voor de top 3 momenten van afgelopen speelronde. En eigenlijk nog een beetje die speelronde ervoor. Omdat er natuurlijk nog 2 inhaalduels waren afgelopen maandag. En nummertje 3 is geworden de misser van Danny Verbeek. Want Den Bosch speelde gisteravond nog uit bij Jong Ajax. En hoewel Jong Ajax meer kansen had, was dit de allergrootste. En die moet er natuurlijk in. Misschien als Den Bosch de lat wat hoger legt, gaat hij er wel in. En dan moment nummer 2, dat was ja, de afgekeurde goal van NEC. Ja, omdat scheidsrechter Paul van Boekel die fluit veel te vroeg. Die geeft hier hens terwijl de bal er gewoon ingaat. En in principe is dat natuurlijk gewoon een voordeel. En ja, van Boekel die kreeg natuurlijk het een en ander over zich heen. Danny Makkely appte natuurlijk nog Hans Kraai live in de studio van Fox om even te vermelden dat deze goal had moeten tellen. Maar het was een heel bijzonder moment en mede daardoor speelde NEC gelijk. En dan moment nummer 1. Ik zei het vrijdag al op Twitter. Deze heerlijke assist van Gerson Rodriguez. Vergeet Guti tegen Deportivo La Coruña in 2011. Dit zijn de echte hakassisten. Deze 10 keer zo mooi. Dit is op een ander level. Prachtig. Kijk hem eens eventjes. Hij weet niet eens dat hij er staat. Geeft gewoon een hakkie. En Platje die maakt hem ook geweldig af. Wereldgoal. En dan de Twittervragen ingestuurd met hashtag JLWO. De eerste vraag is van Frank van Nerven. Die zegt, ja, NEC had vrijdag meer balbezit tegen Helmond Sport. Maar Helmond Sport meer kansen hadden die niet moeten winnen. Nou ja, Frank, weet je wat het natuurlijk is? Kijk, als je balbezit hebt, dan moet je schieten om te kunnen scoren. Maar ja, als je schiet en hij zit niet, dan scoor je ook niet. Dus dan kan je ook niet winnen. Dus eigenlijk is een gelijkspel eigenlijk best wel terecht. En dan de tweede vraag van Ed Schietenwilly, de nieuwe Romario. Die vraagt, ja, welke grootmachten, Cambuur en Go Ahead Eagles, het meeste kans hebben op eerherstel in de tweede seizoenshelft. En ja, ik moet dan wel zeggen, Cambuur, zoals je ziet, draait het nu iets beter. Terwijl ik bij Go Ahead zit te kijken en dan denk ik... Jongens, het is nog niet echt best. Ja, je weet het natuurlijk nooit hè, hoe ze uit de winterstop komen of er nog wat bij komt of wat dan ook. Maar ik zet mijn geld op Cambuur. En dan de derde vraag van een goede vriend van mij, André Kes, a.k.a. De Smuiger. Ja, die vraagt of de opmars van FC Volendam, waar ze mee bezig zijn de laatste tijd, gaat leiden tot een play-off ticket. En ja, ik denk het wel, want uiteindelijk is Volendam, vind ik, gewoon aan haar status verplicht om gewoon altijd play-offs te halen. En ja, de derde periode, die wordt gewoon voor Volendam, geloof mij dan maar, 9 wedstrijden winst, 27 punten, 75 doelpunten voor, 0 tegen. Dan nog even de uitslagen en wat valt daar het meeste op? Ja, natuurlijk het 1-1 van NEC tegen Helmond, net al een beetje besproken. Dat is natuurlijk wel opvallend, aangezien NEC natuurlijk titelkandidaat is en Helmond Sport in de lagere regiones bivakkeert. En daarnaast natuurlijk het inhaalduel tussen Jong Ajax en Den Bosch. Dat eindigde in slechts 1-0, terwijl Jong Ajax er veel meer had moeten maken. En dat viel ook Kai Sierhuis op. Eigenlijk hadden jullie natuurlijk wel meer doelpunten moeten maken vandaag. Ja, klopt. We hebben onszelf eigenlijk niet beloond. We hadden de wedstrijd veel eerder in het slot kunnen gooien. Ja, we maken de kansen niet en dan maak je het jezelf onnodig moeilijk. En ja, bof je nog dat je met 1-0 wint uiteindelijk. Ja, volgende week nog een Noord-Hollandse derby hier. Aankomend vrijdag al. Ja, tuurlijk. Ja, tegenwoordig gaat het in rap tempo achter elkaar. Wat verwacht je daarvan? Ik verwacht 3 punten voor Jong Ajax. Volendam is dit jaar niet super draaiend. Ze hebben wel weer de goede weg gevonden, denk ik. Maar wij hier op ons eigen veld, ik denk dat wij heel veel tegenstanders verslaan hier. En ik denk dat we Volendam ook gaan verslaan hier. Dus er komt een einde aan de zegenreeks van Volendam?
Dat denk ik wel, ja. Helaas voor Volendam, maar goed voor Jong Ajax. Mooi de winterstop in met 3 punten. Dan de topscorers. Ja, we hebben dezelfde top 3 als vorige week en die week daarvoor. Namelijk Mart Lieder, Sam Hendricks en Arsenio Valpoort van Almere City. Alle drie maakten ze er eentje. En zodoende staan ze op respectievelijk 16, 13 en 12 doelpunten dit seizoen. Ook de stand in de tweede periode is natuurlijk ongemeen spannend. Fortuna Sittard zogezegd bovenaan, gevolgd door Almere City en NEC. Alleen bijzonder is, mocht Fortuna natuurlijk deze twee wedstrijden verliezen, dan kan NEC deze periode ook nog pakken. Alleen de wedstrijd die zij minder gespeeld hebben, wordt pas in januari ingehaald. Dus die wedstrijd wordt ingehaald op het moment dat de periode eigenlijk al voorbij is. En dat is natuurlijk best wel bijzonder. Ja, en dan de reguliere stand. En daar is het ook ongemeen spannend. Want het denken van Fortuna, die natuurlijk koploper is, op slechts 1 punt van NEC. En op 2 punten van Jong Ajax. En zoals gezegd, NEC gaat nog een duel inhalen. Ja, en FC Den Bosch, we hebben het al een beetje behandeld, zakt steeds verder weg. En daar zijn de spelers natuurlijk niet blij mee. Zo ook Dennis Kaars en Sven Blummel. Ja, we hebben heel lang in de top 5 gestaan. En volgens mij staan we nu 7e of 8e weer. Ja, je wil wel in die play-offs plekken zitten als je de winterstop in gaat. Anders zou het wel zuur zijn. Ja, dat is zeker waar. Ik denk dat we een goede race hebben neergezet. 11 wedstrijden ongeslagen waren we. En ja, de top 5 was wel, zeker ook wel een doel voor ons eigenlijk, nu het zo goed ging. We hebben het even bijgesteld. En, ja, ik vind wel dat we moeten winnen bij Emmen, inderdaad, om het jaar goed af te sluiten. En dan nog eventjes, zoals jullie gewend zijn, de juiste Toto-voorspellingen van de volgende speelronde. En Kai Sierhuis die zei net dat Jong Ajax de winterstop in gaat na een overwinning thuis op FC Volendam. Maar mijn glazen bol zegt wat anders. Ik heb me eventjes opgepoetst, eventjes gekeken en ik denk gewoon dat de Volendammers gaan winnen. Dus ik zou gewoon een 2'tje invullen. Mijn gevoel laat mij immers nooit in de steek. Dit was het Jupiler League weekoverzicht. Vond je het nou leuk? Vergeet zeker geen blauw duimpje achter te laten. En ben je nog niet geabonneerd op het kanaal van FC Afkikken? Vergeet het natuurlijk ook niet te doen. Voor de rest hebben we vrijdag nog een speciale FC Afkikken kerstborrel. Is er zondag de laatste FC Afkikken live van dit jaar. En het laatste Jupiler League weekoverzicht van dit jaar. Graag tot dan!